Oké, één keer net gegeten en ik wil even iets met jullie delen. Ja, ik ben gewoon moe. Oeh, ga lekker. Ach, goedemorgen. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog. Zoals jullie weten ben ik gisteren uit geweest. Ik ben eigenlijk niet echt brak. Ik ben gewoon moe. Maar het was super gezellig met Aida en Thalissa. We waren dus naar Django gegaan. Feestje van Mick. Ja, het was echt... het was gewoon heel gezellig. Het is nu 2:30. Ik ben nog steeds niet gedoucht. Ik moest namelijk even de vlog editen, uploaden. Dan ging wat fout. Dus heb ik het nog een keer geprobeerd. Toen ging het goed. En nu ben ik eindelijk klaar. Mick die ging even naar zijn moeder toe. Want Eve is daar. Dus die haalt hij zometeen op. En dan gaan we even haar cadeautje halen. Oh my god. Eve wordt gewoon over 4 dagen alweer 1 jaar. En dat is gewoon te bizar voor woorden. Ik besef het echt niet. Een jaar is echt voorbij gevlogen. Het is echt niet normaal. Ja, dus ik ga nog heel even eten. Ik heb ook nog niks gegeten. Oeh, gaat lekker. Oké. Ik zie jullie zo. Change of plans. Die winkel was dicht. Maar we even een cadeautje wilden halen. Dus wat zoek je? Een telefoon. Die zit in een luiertas. Dus wij gaan even... We rijden nu richting naar de stad. En dan gaan we even ergens een kopje koffie drinken. En daarna gaan we even gewoon chillen zondag. We zijn weer thuis en we zijn echt diehard aan het chillen. Ons huis is een teringbende. Maar goed, dat ruimen we zo op. Oh, ik zit lekker onder de palmboom. Nee, dit is echt... we chillen hem. Het is zondag. Even ligt op bed. We gaan nu even chillen. Oh, ik ben even aan het koken voor Eve. Het worden falafelballetjes, wat aardappel en wat tomaatjes. Dat wil ik laten zien. Mijn schoonmoeder heeft weer superleuke dingen gekocht. Hoe leuk zijn deze slabbertjes? Mama heeft een verrassing voor iedereen. Oh, zo schattig. Hoi, Koepie. Verder is Eve nog steeds niet helemaal lekker. Niet doen. Blijf gewoon even zitten. Oké, dit gaat helemaal top. Oké, Eva heeft net gegeten en ik wil even iets met jullie delen. Eva is dus helemaal dol op dit boekje. Van Nijntje. En als je dan op die muzieknootjes drukt, dan komt er een geluidje. Maar check even wat er gebeurt als ik op dit knopje druk. Nijntje, lief klein konijntje. Nijntje. Nu vindt ze de camera ietsjes in. Ietsjes interessanter. Ja, druk maar. Iets harder. Mama, even doen. Eva ligt op bed. Mick is weer terug. Die ging een massage nemen, want die had een zieke spierpijn. En we gaan eindelijk eten. Het is 10:00. Mick heeft allemaal
lekkere snacks gekocht. Olijfjes. Hoe leuk is dit? Slurpee. Dit is dus rode wijn. Tempralino. This is simply a fabulous no-nonsense natural wine. Enjoy. It's ripe. Juicy flavor. Hummus. Ja. Mick is dus op dat zieke dieet. Dus hij zit alleen maar kipfiletjes weg te, weg te werken. Oh, dit is zo lekker. Mm. Met een beetje hummus straks. Ik had al een heel klein beetje falafelballetjes meegegeten van Eve. Tenminste, extra gemaakt ook nog voor mezelf. En niet zo heel erg honger, maar toch wel een beetje trek. Dus dit is perfect. We gaan vanavond weer, denk ik, La Casa de Papel kijken. Toch? Maar Mick is veel verder dan ik, want ik val de hele tijd in slaap. Maar dat komt omdat Mick altijd heel laat kijkt. Dus die begint dan om 11 uur of zo. En soms ben ik dan even met editen bezig of iets. En dan zegt hij... Omdat ik laat check of omdat jij altijd heel laat klaar bent met editen? Oké, ik ben, nou, ik ben nooit heel laat klaar met editen, tenzij het gewoon heel veel werk is. Oké, je bent nu net klaar. Ik ben nu net klaar met editen en het is 10 uur. Dus nu kan ik gewoon een serietje kijken. Ja? Oké, straks. Als je slaapt, ik geef meteen review. En ik zal vertellen hoe ver we zijn gekomen. Nee, maar ik kan gewoon niet laat series kijken of sowieso film kijken. Ik val gewoon echt in slaap, omdat... Ja, ik ben gewoon moe. En helemaal niet met die rode wijn. Oh my god. Oké. Wij gaan even lekker eten en serie kijken. We are ready to go. Yes. Zo, we hebben 2 afleveringen gekeken en ik ben behoorlijk moe. Ik ga nog het laatste stukje editen, het is 11:45. En ja, deze serie is echt... Ja, echt de beste serie die ik echt in tijden heb gezien. La Casa de Papel. Echt bizar. We zijn nu bij deel 3. Aflevering 4. Het is sick. Er wordt ook zo goed geacteerd. Oh my god. Oké, ik ga dit laatste stukje even editen. En dan ga ik de vlog exporteren. En plannen voor morgen. Bedankt voor het kijken, jongens. Abonneer je alsjeblieft op mijn kanaal. Ik wil aan het eind van deze maand naar de 5000 abonnees. Ik hoop zo dat het lukt. Het moet. Oké, ik zie jullie morgen weer. Mwah.